De Ljouwerter ijshal is 31 jaar oud en de vlier is om vervanging tap. Boppen dat wordt het ijs maken met Freon R22. Dat kwolmiddel moet nevens de strengere milieueisken van 2015 al net meer gebruikt worden. Er is een helper iets onderzoek dienen en een nieuwe hal lijkt het realistisch. Als het net gebeurt, wat dan? Nou, stel je eens voor dat als er dadelijk geen ijshal meer is hier in Ljouwert, in deze omgeving, en er 10 jaar lang geen natuurijs is, ja, wij moeten ons band dan nog rederen leren, hè? Want dan is er geen natuurijs en geen kunstijsbaan. Het zou inhouden dat er dadelijk een hele generatie rederen het cultuurgoed in Friesland oerslaat. Ondenkbaar in mijn eigen. En hoe mooi is dit? Super. Ja? Ja. Is het leuk? Ja. Was het vaker? Ja, mijn squallen wel. Je leert het ook of heeft het ergens anders geleerd? Nee, ik had direct geleerd. Dat Tialf deze week met nijbouwplannen komt, zit een nieuwe Ljouwerter ijshal net in paard. Dat biedt elkaar net, dat vult elkaar aan. Het gaat over rederen in Friesland, ijs in Friesland. Dus ik denk dat het juist een heel mooi moment is om beide verhalen nou tagalijk naar buiten te brengen. KNSB zegt het wel zitten. Hielendal laat de nieuwe ijshal ook nog gebruikt worden kan als er in Tialf evenementen binnen. De Alverstedenhal met 150.000 bezoekers in het jaar loeken. Dat is de helft meer als nou. De financiering van de nieuwe ijshal van 13 miljoen euro is nog net rond. De stichting roept de provincie, gemeentes en bedrijven op om in de nieuwe hal te investeren. De PvdA, de grootste partij in Ljouwert, is er wel voor. Hier schaatsen 6000 kinderen, 23 verenigingen, 100.000 bezoekers per jaar. En dat zou dan over een paar jaar afgelopen zijn. En als Partij van de Arbeid vinden we dat we het gewoon niet kunnen hebben dat we in Friesland het hele noordelijk deel geen ijs meer kunnen bieden. Dus daarom ga ik samen met Ans van den Berg van het CDA ervoor zorgen dat dit zo snel mogelijk op de politieke agenda van de gemeente Leeuwarden komt. En ik zou het heel mooi vinden als in de Staten dit tegelijk met Tialf behandeld kan worden. De locatie van de Alverstedenhal luidt nog net verst.